wij zijn eigenlijk net te bestekken. Zoveel kleren hebben we. Ja, want wij... alle vrouwen heel slank. Maar toch al die kleren die we aan hebben, dan wil je wat voller. Ja. We lieken voller, maar dat is eigenlijk net zo. Super slank. Je hebt wel lekker chocomelkje, hè? Ja hoor, een heerlijk chocolademelkje. Ja, Daar is wel waar voor, hè? ja het is koud genoeg. Hè? Vind jij het ook koud genoeg? Ik vind Ja. het heerlijk. Wat vind je van de kriesband? We zijn er net. Dus we moeten even kijken. Heerlijk. Het is wel lekker druk volgens mij, hè? Ja, het dronk gelijk terug. We begaan om 12 uur officieel, maar om jou 12 is die al zo vol. Dus dat is heel positief. Dus mensen gaan de scène hier in Dakken. Ja, en het is ook ik krijg heel leuke reacties op de kostuums. Dus ze vinden de style ook heel leuk. Dus ja. De kriesman is er direct bij, want ja, een kriesman zonder kriesman, ja, dat kennen we ook, toch? Nee, een kriesman zonder kriesman, dat kennen. En ik zou je wel vertellen, de kriesman die had bijna geen stem meer. Want hij probeert elke middenstander probeert zich waar te verkepen. En dan moet de kriesman een beetje bij helpen.